Hallo, welkom bij een nieuwe aflevering van Savage Speed Nation. Vandaag, zoals beloofd, ga ik bespreken wat we van plan zijn met de kooi. We hadden een vorig filmpje laten weten dus dat we de kooi helemaal opnieuw gingen doen. En vandaag ga ik er een klein beetje duiding geven waarom precies dat echt wel nodig is. Eerst en vooral de huidige kooi. Zoals al gezegd, die weten we niet als we gekeurd krijgen. En de bochten is die te dun. We hebben er ook nog heel wat werk aan, dus als we willen spuiten, moet alles afplanken, moet hij nog geschuurd worden, naden moet herlast worden. Dus eigenlijk komt het erop neer dat er heel veel werk is voor deze kooi te behouden en dat we eigenlijk niet weten tot hoe ver dat we gekeurd gaan krijgen. Dus wat is nu het plan? Hem op de raadbank zetten. Dus die bank daar, waar die Mustang op staat. Dat hij recht staat en dat hij vast staat en dan alles eruit snijden. Dus eigenlijk alles van binnen wordt eruit gesneden. Ja, dus de dorpels blijven nog over en al de rest gaat er eigenlijk uit. Ja. Waarom doen we dat? Belangrijk iets is, onze zetpositie kan een heel stuk naar achter. Dus onze zetel die nu op deze hoogte staat, komt eigenlijk hier te staan, dat we meer gewicht op de achterkant hebben. Meer plaats ook, meer plaats voor te zetten. Ja. De kooi gaat ook meer bescherming bieden rond ons hoofd. In deze kooi, deze pilaar, daar moeten je voeten binnenvallen. En dat je ziet, daar nu is dat zeker niet het geval. Je voeten komen buiten deze kooi. Dus deze is eigenlijk het belangrijkste. Laat er ook voor zorgen dat onze auto, dat we de kas heel wat lager kunnen leggen. Wat dat voor het zicht dan wel heel wat doet. En ook voor de rijdingen. En dan maar rapper rijden ook. En we gaan tot de 7 seconden na of mogen rijden. Dus de kooi die we nu gaan bouwen, zou eigenlijk keurbaar moeten zijn tot 7 seconden na. De volgende stap is dan de wielkasten eruit. Deze komen veel hoger. Deze komen tot hier tegen zetten. Dus kan hij nog bekend 10 centimeter lager als het nodig is. Ja. De motor gaat ook iets meer naar achter kunnen dan. Maar daar zijn we nog niet aan uit. Hè? Ja, dat gaan we nog. Ja. Dus toch heel de voorkant ook, heel de ophanging van de voorkant eruit. En dan iets lichters en beters. Ja. Wat uiteindelijk is, eigenlijk hebben we een kooi met motor, bad en achteras. En de kast gaat er gewoon op gewezen of opgebouwd of opgelast te worden. Ja, en de voorophanging, wat dan nu een systeem is met torsiebaren, dat wordt dan een heel stuk beter, maar later daarover meer. Nog een gevolg is dat de bad, dus onze vloer, gaat er ook uit. En de bad die nu onder de auto ligt of onder de vloer ligt, komt naast ons te liggen. Dus we hebben veel meer ruimte boven ons chassis. Ja, dat is zo wat zeker. Ja. Nu is de bedoeling dat we dan een keer de bad uit elkaar gaan halen. Dat laten we dan ook volgende week zien. Ja. En gaan we kijken naar wat we gekocht hebben. Hè? Ja. Voilà, zie. Deze zou moeten maken dat we onze pk'tjes komen. Hè? Ja. Dus we hebben gekozen voor... We hebben gekozen voor de kwaliteit van het eBay. Dus hele goedkope turbo's, maar het is om te proberen. Die motor is om te proberen en later zien we wel wat erin komt. En voorlopig gaan we wat ervaring opdoen met de LS met 2 van deze turbo's erop. Dus benieuwd dat gaat geven. Hè. Ja. Om voorzichtige dingen, of zult die moet maken, die motor? Maar in principe zeggen ze dat je zo'n turbo 600 pk kan geven. Dus als je er 2 hebt, kun je in principe met die turbo's tot 1200 pk gaan. Dus, maar wij houden het voorzichtig. 700, 800 voor te beginnen. Yes. Dat is al genoeg zo voor te starten, denk ik. Yes. Oké.
Merci voor het kijken. Ik hoop dat je er wat aan bijgeleerd hebt. Volgende week smijten we deze hier open. Gaan we kijken hoe we deze kunnen versterken en wat we moeten bestellen om deze goed en sterk genoeg te krijgen. En ja, vanaf nu kunnen we wel af en toe een keer een update verwachten. Hè. Goed, tot volgende week. Yo!